eigenlijk tegen u zeggen van, de dames staan daar te praten, ze laten het werk aan u over. Dat is goed, want een van de dames is druk met bestralingen en chemo, dus die mag wat extra. Oh, ja. En dat is uw wederhelft? Nee, dat is mijn moeder. Uw moeder? En die staat hier net om het hoekje? Ja, wij wonen hier met elkaar. En die waakhond die bestaat ook echt? Ja, die waakhond bestaat ook echt. Hoe bent u in Valkenburg terecht? Als je aan het opnemen bent, ja? Wordt niet uitgezonden hoor. Niet? Nee. Oh, maar wij zenden nooit iets uit wat mensen niet willen. Oké, dan is het goed. Wat we soms wel doen is, dan zeg ik tegen de mensen van, zullen we dan eerst een praatje maken en achteraf kijken of het door de beugel kan? Of heeft u daar hele moverende redenen voor van, dat wil ik. Ik zal je eerlijk vertellen, op het moment is het niet de allergezelligste buurt hier. Dus, hoe heet het, hoe minder zeg maar extra ophef, hoe beter. Oké, u kent het programma niet wat we maken? Nee. Nee, het is namelijk een... Nee. Het is een enorm feel-good programma. Oh. Wat helemaal niet de bedoeling heeft om ophef te veroorzaken. Oh, nou ja, ik zie L1 en ik denk, ja, nee, we gaan geen sensatie, hoe heet het, zoekers oh nee, maar wij zijn niet van het nieuws. Oh. Wij zoeken niet zozeer sensatie, wij zoeken... Je bent man bij het hond, maar dan van L1. Ja, maar die bestaan niet meer en wij wel. Dat zou ik niet nee, wat wij doen is kriskras door de hele provincie rijden en à l'improvise proberen om menselijke verhalen op te tekenen. Want ieder mens heeft zijn verhaal en geen twee verhalen zijn hetzelfde. En meer is het niet. Oh ja, we knippen ook niet. We doen één take van 12 minuten. Daar wordt vervolgens niet meer in geknipt, omdat we pretenderen oprechte televisie te maken. Heel goed. Ja. En nu heb je gewoon hier geparkeerd en je zag ons staan. Ja, want onze chauffeur, tevens geluidsman Joost Smeets, die zei... dat is wel grappig, die man die staat daar te werken en de dames staan te klasjeneren bij de kliko. Was dat echt serieus? Ja. Nee, maar dat is een beetje ook de kinderlijke nieuwsgierigheid waarmee wij om ons heen kijken. Nou, dan zal ik je het verhaal vertellen. Wij wonen hier, hoe heet het, met z'n drieën. Mijn moeder, mijn zus en ik. Mijn zus heeft een verstandelijke beperking. Mijn moeder en ik, hoe heet het, zorgen voor haar. En... nou ja, nu ondertussen, hoe heet het, heeft mijn moeder ook kanker gekregen. En hoe heet het, nou, ik heb, als het goed is, ben ik nu kankervrij. Dus bedoel, we hebben wat... ook kanker gekregen? Ja. Dan praat u over uzelf. Nee, we hebben dus, hoe heet het, wat uitdagingen, zeg maar. Maar hoe heet het, vandaar dat wij op deze manier werken. Ik ga aan tafel. Ik zal tegen de dokter zeggen dat jullie dus hartstikke gefilmd hebben. En zo meteen ga ik overgeven, dan weet je ook wat dat is. Is dit nou typisch uw moeder? Dat ze dat op die manier zegt? Ik ga vanmiddag weer lekker op de staan. Ja, wij zijn nogal positief ingesteld. Je probeert van alles het leuke te maken, zeg maar. Dus probeer dan ook van alles het voordeel te zien. Ja. Dus als het leven jou een trap geeft, dan trap je gewoon lekker terug? Nee, je hoeft niet terug te trappen, maar je kunt die trap dan wel gebruiken om de energie, hoe heet het, van die trap om te zetten in je eigen beweging, omdat je wat moeilijk bewoog. Kijk, een trap teruggeven, dat geeft veel meer het idee van, hoe heet het, ik zal je terugpakken of wat dan ook. En dat is hele negatieve energie. Positief heb je als het leven jou een trap geeft en die komt tegen je, hoe heet het, heup en je hebt moeite met draaien, dat je die gebruikt om te draaien en dan denk je, oh dat is mooi, nou kan ik die kant op. Negatieve dingen ombuigen in positieve energie. Ja, dat idee. Wil niet altijd, maar ik bedoel, we hebben redelijk wat ervaring in het leven, zeg maar. Dus, nou, me dunkt. Ja. Of zijn er nog meer? We hebben het alle twee voor de tweede keer, dus bedoel, dat is niet zo'n probleem. Maar, God allemachtig. Ja. Hallo, maar u mag niet vloeken hier, hè? Oh, waarom mag dat hier niet? Ja, daar houdt heb je daar ook een vergunning voor nodig? Nee, daar heb je gewoon echt een mondkapje voor nodig. Vloeken is niet zo netjes. Serieus? Nee, echt niet? Serieus? Ja? Ja. Kwestie van opvoeding. God allemachtig, potverdikkie. Ja. Potverdikkie. Je hebt een slechte plek gekozen om te stoppen. Nou, helemaal niet. Nee, ik vind het een hele mooie plek. Want ik vind het ook... Ja, hoe vaak maak je dit mee? Dat... ja, hoe moet ik het zeggen? Dat drie mensen met een dergelijke band onder één dak leven. Dat is vrij uitzonderlijk. Hetzelfde. Maar ja, dat heb je als je een beetje zorgt voor elkaar. Dan kun je daar ook de voordelen van zien. En
dan heeft iedereen het leuker. Met z'n hoeveel waren jullie? Met z'n vieren. Met z'n vieren? Ja. We hebben nog een bonuskind hoor. Ja, we hebben nog wel een bonuskind, maar die woont niet hier. Over zee? Ja. Ja, helaas. Maar over 3 weken is hij hier, dus dat scheelt alweer. Hè? Met een beter kinderen. Ja. Dus, ja. Wacht even, mevrouw. Ik had u nog heel onfatsoenlijk. Ik heb niks nieuws te vertellen. Dag mevrouw. joh. Nee, maar Hallo. een bonuskind. Ja, Wat is een bonuskind? Dat is een kind wat als dochter voor mij leeft en als zusje voor mijn zoon en mijn dochter. Al van jongs af aan. En die scheelt in leeftijd 8 dagen, Rudolf, met jou 9. 9 dagen. Annemiek is 9 dagen. Ja, 9 dagen jonger dan ik. Ja, hè? Ja, ja. En dat is het hele leven zo geweest en die hoort gewoon bij ons. Maar hoe is ze bij jullie gekomen dan? Ja, dat groeit van baby af aan. Maar het is niet... Verdere details wil ik niet kwijt. Oké. Dat is niet leuk voor die en gene. Maar het is een goede, fijne, heerlijke band. Het voelt gewoon als een moeder-dochterband. Jazeker, zeker. Ja, ik wil er ook heen eind van het jaar, dus ik heb de plicht om energie op te doen buiten, want anders kan ik niet reizen. Ik wil gewoon beter zijn eind van het jaar. Dan kan ik naar haar toe en zij komt over 3 weken. Er zouden mensen zijn die dan zeggen van ja, maar ik moet energie sparen, dus ik moet vooral rusten. Nee, dat moet je niet doen. Dat heb ik in het leven geleerd. Van dingen doen krijg je energie. Wel op tijd rusten. Ik ga zo meteen, ga ik echt liggen. Dit is best wel heel heftig zo. Maar ik doe het wel. Want straks heb ik weer energie. Anders stond ik hier niet hoor. Ik heb al, de 4e week zit ik al in voor bestraling en chemo tegelijk. Dus het is... En ook nog eens de 2e keer. Ja, maar die andere keer toen was ik nog echt jong. Nu ben ik nog maar een beetje jong. Zeg niet dat ik oud ben. Nou, wij geven de afleveringen van dit programma, wat onderweg heet. Dat zie die mevrouw, die leest Limburg, dus ik dus niet. Maar ik ken Dat betekent onderweg. Ja, dat wij zijn snap ik. altijd onderweg. Ja, Halleluja. dan keken jullie zo aardig. Ja. Oh, maar wij zijn de verkeerdste niet hoor. En ik zei net ook al, Maar wordt dat gepubliceerd dan? op L1 TV is een dagelijks programma. Oh, oké. Ja, dat ken ik wel natuurlijk. En het is een feel-good programma waarbij we eigenlijk vooral geïnteresseerd zijn in de mensen zelf. Dan en heb hun je verhalen. wel midden in de roost geschoten. Allemachtig. Ja, nee, dat mag? Ja, ik ben niet zo streng. Het is mijn moeder die streng is. Over vloeken. Ja. Ja, je mag niet vloeken. Nee, daar staat echt straf op. Oh. Ja. En zijn dat lijfstraffen of is dat een dag dat lang weet niet? ik niet hoor, dat weet ik niet. Of is dat een dag lang niet L1 ik kijken? Ik heb dat nou, dat vind ik niet zo straf. Dat mag je niet publiceren. Dank u wel. Ja, maar de helft versta ik toch niet. Want als je daar wat kwijt wil, wat wel een probleem is, dat het heel veel een dialect is. Ik versta redelijk goed dialect, ik spreek het niet. Maar mijn dochter, die is dus verstandelijk beperkt. En die gaat ook naar dagverblijf enzovoort. En er wordt geen Nederlands gesproken. Alles in dialect. En dat vind ik toch een minpuntje. En dan nemen mensen mij niet in dank af als ik dat zeg, maar ik wil het wel kwijt. Ja, want u woont in Limburg, Ja. dus u bent... Zo Nou, zeggen wij altijd. Tevredenheid, hoor. En dan zeggen wij altijd, als je in Limburg woont, ben je voor ons een Limburger. Ja. Nou, zeg je. Ho. Als je nog meer verhalen wil horen. Nee, zo werkt het niet. Niet voor de... Ja, maar op het moment dat dat hier gezegd wordt dat het niet zo is, dan worden we genoemd de Hollanders. Oh. Ja. Als wij dit aan het doen zijn en wij maken niet schoon als de bepaalde Limburgers langskomen lopen, dus de Hollanders weer. Joh, we hebben mensen gehad die bomen bij ons in de tuin omzaagden en zeiden van, jij mag niks zeggen, je bent Hollander. Dat is niet van jou. Dus ik Waar gebeurt? Ja. Waar gebeurt? Politieverslag en we wonen alles. hier 11, 12 jaar hoor. Niet hier, maar in een ander dorp hebben we ook gewoond. En we wonen echt naar volle tevredenheid. De Limburgers Jawel. vinden wij schattig als waren we niet hier naartoe gegaan. We zijn schattig. Ja. Zo zie je er ook uit. Ja. Die krullenbol die doet het wel. wij Ik voelen ben ons- jaloers op de krullen, want die had ik vroeger ook. Dus. Ik had jou nog geen handje gegeven. Hi. Nee. Olga, ik ben Bas. Vind jij dat leuk?
Lekker tuinieren? Ja. Nou, eigenlijk vindt ze tuinieren niet leuk, maar Oh. op straat bezig zijn en dit soort dingen vindt en, Olga één. Oh, Olga, dus Contact. zou je het leuk vinden om samen met je moeder op tv te komen? Oh. En je broer? Ja hoor. Wij zijn wel gewend, Olga, wat tv Ja, maar betreft. op de boerderij ben ik ook vaak op televisie We geweest. zitten op dagbesteding Den Half, die daar naast Kasteel Oost is. En dat wordt ook wel eens gefilmd. Dat is meestal op het eigen Oh, dus je intranet, bent maar- eigenlijk al een beetje bekende Limburger. Hollander. Bekende Hollander in Nee, wij Limburg? willen wel Limburgers zijn. Ja, voor Maar ons. een Limburger is toch ook een Hollander, of Nee, niet? Nederlander. Ja, maar voor ons is dat geen issue hoor. Anders zouden we dit niet uitzenden of uit kunnen zenden. Maar om even... Ik weet heel zeker, als je dit soort dingen uit gaat zenden, komt er wel een hoop bagger over ons heen, hoor. Over het geheel. Dat weet ik heel zeker. Waarom dan? Ja, omdat... Staat het zo op scherp? Ja, bij sommige mensen wel. Het is wel een bepaalde laag van de bevolking, denk ik. Dat is wel zo, moet ik ook toegeven. Maar ja, het is er wel. Heel duidelijk. Heel duidelijk. Een grote groep is ook anders hoor, zoals jullie. Want ik bedoel, we praten met Zou je iedereen. niet gewoond hebben als het merendeel ongezellig was? Want Ja. wij kunnen overal wonen waar we willen. Maar kijk, je wordt wel gediscrimineerd. En dat is een hele vreemde gewaarwording. Maar ja. heb je niet in elke fruitmand wel een paar rotte appelen? Als het goed is, moet je dat nakijken. Weet je wat het is? Dat ligt er een beetje aan waar je Ja, het en dan fruit gooi je koopt. ze eruit. Maak je er een lekkere vruchtenshake van. Ja. Nee, tuurlijk heb je dat. Maar ik vind als je gewoon, meerdere keren per jaar op eigenlijk, van allerlei dingen het meemaakt. Dat je gewoon echt, dat er naar je gekeken wordt van, jij snapt het niet. En als je mensen uit wil leggen, ja maar goed, als je nou bijvoorbeeld ergens wil gaan studeren of wat dan ook, je kunt ook een keer ergens anders gaan studeren. Daarom zeg ik, het is niet iedereen. Hè. Ik bedoel, we zouden hier niet wonen als we het niet naar ons zin hadden. De meeste mensen die ik hier ken zijn leuk. Zouden we dan kunnen afsluiten door te zeggen leven en laten leven en laten we vooral het leven vieren, want als ik dat ergens zie, dan zie ik dat hier. Dat is een hele goede. Ja? En zorgzaam voor elkaar. Dat vind ik goed. Dat moet je ook. Ja, nee, ja. Nee, je doet het goed. Dat doe je heel goed. Ja, ik vind Dat het. is leven uitlaten. Dat doen wij ook hoor. Want we hebben het echt goed naar onze zin. Ja. Ja, en volgens mij is dat heel duidelijk naar voren gekomen. Ja, anders waren we al lang weg geweest, want we zijn nergens economisch aan gebonden. Dus we pakken onze spullen op en we zijn weg. Zo simpel is het. Als het maar wel in Nederland is. Ja. We zijn Nederland gebonden. Door haar. Door de voorzieningen die er zijn, want die zijn wel... Ja, wij blijven echt in Nederland voor de voorziening. Ja.